Waar ik me als boer heel erg over verbaasd hij Juster is dat van zowel een partij als D66 als de BBB iedereen krijgt de victorie. En terwijl er nog heel veel onduidelijkheid is. Het is een advies natuurlijk aan het kabinet en die maakt er wat mee doen. En daar wacht ik eigenlijk als boer op van hoe wordt het oppakt. Melkveehouder Jitse Andringa van Eelsum zit nog maar een soort vragen naar de presentatie van de stikstofadvies in Juster. Er is nog een soort onduidelijk, maar Andringa zocht al wel positieve punten in het advies. Bijvoorbeeld dat Remkes het echt beneemde dat het ook meer gaat dan stikstof alleen. Hij beneemde daarin in het rapport ook een kloof tussen platteland en stad. En dat het net automatisch is dat als er een groep in de Randstad iets van die wil, dat wij daar direct maar op reageren moeten. Dat dat in goed lees moet. En dat stikstof zelf op zich geen heilig doel is en dat het breder jongen moet. Dat vond ik heel positief van het rapport zelf. Andringa had mij zijn orden 120 melkei in Eelsum. Op termijn wil hij het bedrijf graag oornemen. Maar hoe dat komt is afwachten. Heb je er vertrouwen in dat je over 10, 20, 30 jaar nog besteedt? Nou, voor jonge boeren wordt het steeds moeilijker. Maar alles wat er komt, wordt de drempel een stukje omheen lijn. En ik met alle stikstofmaatregelen en alles wat er nog aan zit te komen, want er zit nog wel meer in de pijpleiding. Mijn grootste zwaar is het eten wat uit Boetenland komt, dat voor een legere kostprijs in onze supermarkten komt. Dan kunnen wij daar net zien op concurreren. Dus daar zit voor mij wel een groot zwaar, ja.